Allereerst aandacht voor het Reigersbroek. Een voormalig moerasgebied in Midden-Limburg waar ooit nog turf werd gestoken. De nattigheid maakte plaats voor de landbouw en hierdoor verloor het zijn bijzondere natuurwaarde. Nu wordt geprobeerd het zijn oude glorie terug te geven. Vroeger was dit gebied, het Montfort, heel erg drassig. Vandaar de naam Reigersbroek. Broek betekent zoiets als moeras. In de loop der jaren is het veranderd. Het werd droger, het werd akkerbouwgrond. En dat is sinds de jaren 90 weer omgedraaid. Ze gaan hier weer maken van wat het ooit was. Een natte natuurparel. Goedendag Luc. Goedendag. Dit is een beetje het centrale punt van Reigersbroek. Ja, dit is het Reigersbroek. Van oorsprong, zoals de naam eigenlijk al zegt, een nat gebied. En op een gegeven moment is men dit gebied gaan ontginnen. Er is turf gewonnen. Men is het gaan afwateren. De Vlootbeek is gegraven. Ja, voor akkerbouwgebruik. Voor akkerbouw. En het is eigenlijk verdeeld geraakt in allerlei verschillende kadastrale landbouwpercelen. En omdat het gebied eigenlijk te nat was om goede landbouw te bedrijven hier, is op een gegeven moment wel besloten door de provincie en allerlei andere partijen om hier het gebied weer terug te gaan geven aan de natuur. En er staat één mooie uitkijktoren. Ja. Daar hebben we een mooi zicht over het Reigersbroek. Ja, daar kunnen we mooi bekijken van hoe de verschillende percelen hier in het gebied liggen. Nou, gaan we kijken. Ja. Ik zag beneden een bordje geluksplek. Niet van het Limburgs landschap, maar van de gemeente. Maar is dit ook een geluksplek voor jou? Een geluksplek. Het is pas eigenlijk een geluksplek als we het hele gebied volledig hebben kunnen inrichten. Ja. Maar je kan hier aan het uitzicht zien waarom wandelaars hier graag vertoeven. Dus vandaar de geluksplek. We zien hier de gronden die al een aantal jaren geleden zijn ingericht. Deze is vorig jaar ingericht en daarachter zien we nog de intensieve landbouwgronden die we in de toekomst graag willen gaan inrichten. Ja. En aan jou de taak om die puzzel te leggen. Uit hoeveel stukjes bestaat deze puzzel? Het gebied is in totaal ongeveer 85 hectare groot en het zijn meer dan 100 kadastrale percelen. Oké, gaat er aan staan, hè? Ja, dus het is uiteindelijk wel een hele uitdaging om hier iets van te maken. Ja. En wanneer is het laatste puzzelstukje gelegd? We hebben nu dit jaar een mooie grote slag kunnen slaan, waarin we ongeveer 15 hectare van de intensieve gebieden hebben kunnen aankopen. En dan blijft er nog ongeveer 15 hectare over die we in de toekomst hopen aan te kopen. Deze grond hebben jullie onlangs verworven. Hoe gaat dat in zijn werk, zo'n verwerving? Ja, je moet in de eerste plaats het gesprek aangaan met de grondeigenaren en de grondgebruikers. Dan tast je een beetje de voorwaarden af of het überhaupt wel te koop is. En de boeren moeten ook vooruit kunnen met hun bedrijf. Dus je moet wel een passende oplossing vinden. Door bijvoorbeeld ruilgronden aan te kopen die dichter bij hun bedrijf liggen. En zo voor iedereen een soort win-win situatie te creëren. Ja. En dan sluit dit straks beter aan nog op dat achter je. Want dat is al een lange tijd geleden verworven. Ja, je kan hier het verschil goed zien tussen de intensieve bewerkte gronden en de een jaar of 10 geleden ingerichte gronden. Als er een nieuw puzzelstukje is gelegd, een nieuw stuk grond is verworven, kan er worden begonnen met het bewerken ervan. Hoe dat gebeurt, zien we zo.